Beste, giet het? Dat maakt wel een dijvrier. Nou, hoor maar eens verder eens een dokter bellen. Nee, dat ook niet. Ik weet net, de beste laatste tijd wat ozers. Ik ga de juster al zijn als die doos opruimen moest. Ja. Zo nou eens. Everzwijnenpaté. Waarom trouwen ze nog van alles in zo'n krispakket dat het meisje eet? Dan maakt de joen hinder net in de bek zien, bent. Ja, maar het is toch skande, dat spoor is levensgevaarlijk. De hele rotje kan wel ontploffen. Als dan net meer rook, slijst ik op alle slakken soort. Dan hast het kriegen. Ja, maar dan nog. De helft van zijn krispakket jouwt aan de familie en die houdt voor een kunde. Nou, is dat nou net een prachtige krietgedachte? Dat is dingen waar juist, hè? Everzwijnenpaté. Zit hier waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij daar bij. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Paden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Nou, je hebt er wel veel voor over, hè? Voor jou? Alles. Zelfs een dubbele longontsteking. Als jij me verpleegt. Sorry, stom van me. Nee, het ligt aan mezelf. En ik ben nota bene degene die altijd roept dat iedereen zelf moet weten wat hij doet. En dat niemand anders wordt aangaat. En nu... Nu spreek je met mij in de schuur af, omdat je niet wil dat iemand je met mij ziet. We gaan te snel, hè? Nee, ik moet je wat vertellen. Toen Sjoerd doodging, lag de aanvraag van onze scheiding al in de la. Jullie waren van plan te gaan scheiden? Ja, het ging al een tijdje niet goed meer. En het stomme was... Nou ja, het stomme. We wilden dat niemand er last van zou hebben. De Sjoerd zou misschien weer voor een jaar weggaan. En in dat jaar zou dan de scheiding uitgesproken worden. Toen ging hij dood. En jullie zijn de enigen die het wisten? Ja, ik heb de papieren nog steeds in de kast. Op een of andere manier kan ik het niet weggooien. En nu ben je weduwe in plaats van een gescheiden vrouw. Daar wil ik even niet over denken. Hallo? Zal ik maar weggaan? Iedereen? En dan ga je maar uitleggen wat de huisarts in de schuur doet. Iedereen? Ik ga met je mee. Hallo? Ja, sorry. Wat is het hier? Ik voel me wat spullen lezen.
Wat, in mijn scoren? Ja, dat kent dat wel net. Hey. Wat maak je met die dozen? Vuurwerk. Ik kom een heel mooi partijtje op elkaar tegen. Beetje illegaal, dat wel. Maar stroomgoedkoop. Zie maar eens even. Dat spul is levensgevaarlijk. Dat kun je dus aan het del zetten. Dat valt wel wat mooier. Benny, ik wil dat je rotje voeten dadelijk bij mij neemt. Maar dat kan echt geen kweeën, man. Ja, dan moest een peukje oproken en dan moest het erin smieten. Dan wel. Ik rook net. Dat zei ik net. Oh nee? Luister nou eens. Hey, het is maar voor een paar dagen. Vrouw het nee. Snapst? Ja, maar jongen, maar wat dat de politie erachter komt en de boel hier ontploft. Dat ploft net. Dat is het feest daar vochtig voor. Toen verkeerd is vuurwerk dat zo vochtig is dat het net ontploffen kan. Waar ben je mee bezig, Benny? Ik ken een machtigvolle wees, maar mooitje ben je. Oh. Zij dus toch van... Weest? Ja. En dat ik een mijn vrienden ken die het me helpen wil, krijg er ik weer lief van de weest. Het is heel attent van jou, dokter, dat je samen even del komt. Maar dat is weer net neder. Alleen maar wat een verkoudheid, meer net. De vorige keer hier nu er ik al last van. En ik denk, ja, ik wip even del, ik ben toch in de buurt. Ja, en dan al die mensen maar klagen dat de huisarts tegenwoordig geen tijd meer heeft om even langs te wippen. Johan? Nou, tja, als jou de lijst van horen wil, wil je toch even onder ziekje lid in het ziekenhuis. Wel, nee. Ik ga een hekel aan ziekenhuis. Maar gewoon een check voor de wissigheid. Nou, dat kan altijd nog wel. Talita, ligt door de dokter even uit. Ik ga wel even op een bank liggen. Uw jas, dokter? Waarom moet toch iedereen in die oude schuur zijn? Nou, vast iets heel geheimzinnigs doen. Net zoals wij. Ik vond het wel wat hebben, al die mensen die niet wisten dat wij aan het zoenen waren. En trouwens, met jou in een echt bed, dat lijkt me ook wel wat. Maar dan moet ik wel het hele huis door. En dat lijkt me niet bevorderlijk voor een geheim houden. Luister eens. We kunnen ook verhuizen. Gaan we naar de Randstad? Daar kent niemand ons. Je wilde toch altijd al weg. Ja, dat is ook wel zo. Maar ik heb Cynthia. Ze heeft al haar vriendjes hier en ik wilde niet uit de omgeving halen. En ze heeft het hier echt heel fijn. Ja. Dat is voor mij echt het allerbelangrijkste. Lief van je, mam. Stiekem het? Moet jij niet op school zijn, jonge dame? De gymleraar was ziek. Oh. Heb je ons horen praten? Ja, Over alles? ik heb op school gewet dat jij met de dokter zou gaan zoenen. Nou ja. Ik krijg een zak boerderijdrop, als het waar is. En als het niet waar is? Maar het is waar. Dat heb ik zelf gehoord, toch? Ja. En als je nou zegt dat het niet waar is? Dan krijg ik geen zak boerderijdrop. En dat wil jij niet. Jij wil boerderijdrop. En als ik je nou 2 zakken geef? Zeg je dan niks? 3 zakken. Ja, dat is chantage, hoor. Ja, goed dan, mam. Zus Benny, dan hiest het door het verdelen van de winst. Hoe bedoel je dat precies? Nou. Dat is toch een trainerkrijst? En ik moet alle risico's nemen? Het spul lijkt wel bij mij. Het is mijn idee, bent. Je Benny, jongen, dat best een beste jongen, maar om mij nu in te letten met illegale praktijken. Ik bedoel, ik ga wel mijn borgenmansplicht. Hè? Dus. 25%. Moest er net voor de doen. Ik verkeer je die brood. Oh. Do en verkeer je? Ja, sorry, Benny, maar du beschost er net zo betrouwbaar uit. Ik zoek bij mij nog geen rotje keer, geen toezendeer. Nee. Nee. En do? Zo stond bij mij wel veel verkeer willen? Nou, ja. Ja, precies. En weet je waarom? Omdat ik er wel betrouwbaar uit zo. Je toen moest het vol professioneler aanpakken, vol zakelijker. Hè? Je Benny. We moeten keerwerken. Hè? Doe dus de inkoop, ik doe de verkoop en dan doen we samen omdat we liekevolle werken. Snap je? Ja, dat lijkt het meer voor goed aan, bent.
En nou ja, als je, omdat wij partners zijn in een bedrijf, zeg maar zeggen, maar we verzels ik een bedrijf om te hier en die maar we betalen, want ons zijn we net zakelijk en al bezig. Snap je? Dus 5% van de bruto winst, dat gaat er al aan de heer. En wat er overblijft, dat delen we gewoon. Ja, en welke opslag rond de hier hebben we dan? Wie scoren? Is logisch toch? Hé, Griet. Gree. Ik weet. Sis, als je in je leven echt wel eens het idee zeg maar zeggen dat het wordt vuurwerk nedergast. Nou ja, Bint, ik ben op dit stuit single. Dus dan komt het al wat meer op jezelf zo, no? Als het begrijpt wat ik bedoel. Of moest ook me soms ergens bij helpen? Nee, dat bedoel ik helemaal net. Zo. Jaap. Ja. Kom er eens bij. Monsieur, ik zei niet correct zien, Griet, dat een mees wel eens wat vuur is je leven nedergaat. Sis, Bint, dan was Jaap toch net op mijn koppelie, hoor? Nee, bedoel ik niet. Zo. Ik denk dat ik wat haat dat je hem echt wel wat belang bij hebben zullen. Pornofilm? Nou, ik leer nou net uit Bint naar pornofilms zocht, Jaap. Zo jongens, wat ik hem aanbieden kind, dat kind vanzelfs in de stad ik keep je, hè, maar wie spullen is van me beter. Het is wat illegaler, maar ik vond het goedkoper. Wat doe je dan soms? Correct. Drugs? Is toch helemaal gek weer een Bintbaas om hier in mijn kroeg drugs te verkopen? Je mijn kroeg uit! Restig nou. Drugs! Best nou hier een dolgek, wat? Want dat bedoel ik heel net, het is een misverstand. Als elke keer nog belooft dat er een de bek houdt. Ja, en waarom zou ik mij hier de bek houden als er hier een drugshalformatie was? Vuurwerk! Ik had alleen maar een vuurwerk. Rotjes, pilten, omkomen. Is dat dan gewoon? Dat is het toch? Maar zo omdat het vuurwerk van de Grace komt. Oh ja, nee, dan heb ik vaak dieren, maar ze controleren les niet zo streng met de grens, jongen. Dus ik weet het me net meer hoor, hè. Maar was dan een partijtje haast? Klaar? Ja, dan wil ik wel graag wat hebben. Doe ik helemaal net naar de stad aan, hoor. Dan wil ik ook wat. Rustig, jongens, rustig. Ik heb een bestellers meenemen en wat hebben die kunnen bij mij opgaan. En juist doe ik Quantum Quatting? Waarom? Ja, ik heb een hele grote familie en die ben al je slecht op vuurwerk. Of hij is net zo volle. Oh, ik heb iets gehoord. Scoren vol. Je men is handelaar, of men is het net. No? Ja. Dus, Jaap. Jaap. Zie je een grote piel? zie je pilken. Gree, G-R-E. Nou, wel goed luisteren, hè, naar tante Afke. Natuurlijk. Nou, dat zult dan voor het eerst wezen. Maar jou het niet, hè? Nou, doeg. Veel plezier. Volle plezier, hè? Dag, Johan. Pas je wel goed op? Pas jij er ook goed op, Talita? Nou, volgens mij begint Afke wat door te krijgen. Weer ontvoeren. Nou, dat mag, maar moet meneer de dokter niet zijn ronde doen. Daar ben ik mee bezig. Ik kom even bij Joukje kijken. Nou, dan heb je pech. Die is boodschappen doen. En jij? Ben jij vanavond alleen? Of ik alleen ben, dat ligt geloof ik aan iemand anders. Oh, je bedoelt dat ik vanavond aan kom bellen? En dan doe ik Berend open en dan zeg ik dat ik bij jou kom slapen. Waar is je fantasie? Mijn slaapkamer is vlak boven de regenpijp. Heb je dat nooit gezien? Hm? Als jij nou vanavond aankomt lopen en dan via de container naar het afdakje zo naar mijn raam toe gaat. Spannend. En laten we dan afspreken dat ik het zo rond 11:30 een beetje benauwd krijg in het bed. En dat ik dan mijn raam op een keertje zet voor wat zuurstof. Klinkt uitdagend. Dat is ook de bedoeling. Dag lieverd. Wat dacht je van een serenade? Ti amo, mi amore, ti amo. Tu sei l'unica donna per me. Is dit voor mij door, dan klever als die de hazen zoast. Wat is dat nou? Kom je staan naar binnen vallen, man, en schrik me je deur.
Ik heb mijn hand vol, net. Hé, wat is het even zeggen? Is dit een verkeerplist of is dit net een verkeerplist? Savolle? Jongen, het verkeerpje zit me in mijn bloed. Maar ze zien 5000 voor mijn quantum voor grid. 5. Savolle heb ik net. Bestel ze erbij. En dat kind het samen bent. Het is vooral mij. Ik moet dat ik 4 van de voren bestellen. Ja, Bob, dat heb ik geen hulp meer. Moet hier dat nou jij er zijn? Ik kan nog wel wat lezen. Penny, dit is een megawatter. Die kippen en klippen litten. Ik bel even een beent. Hey Frank. Ja, dit is even Benny. Ik heb er volle meer nodig. Ach nee, hoor. Ja, nou wacht je maar even. Bent, hij kan er alleen nog maar via aankomen. Maar dat is een stuk duurder. Wat betekent dat? Dat betekent, Bent, baas. Dat betekent dat wij op die laatste bestelling geen winst meer maken. Geen feest meer, meisje? Hoe kan dat nou? We toch dus van een kwantumkwatting? Nou ja, wat maakt het dat uit? We hebben geen genoeg op de eerste water. Doe dat nog maar, dan steek aan mijn lege handen. Dan steek ik wel lol. Ja, nou goed. Frank? Ja, doe maar. Oh nee, dat meen je net wel. Ja, ik kom er dadelijk, jongen. Ja. Dit erom. Ja, hoe doen we dat spel een beetje fatsoenlijk vervieren, maten? Net als Frank Loert de politie belt, ze wollen met z'n van die dozen op tjen komen. Bliksem, dat is net best. Ja. Eens even denken. Op van draaien, man. Ik lees je net te draaien. Ik lees je te dingen. Dat net om mij, hoor. Ik bedoel, dokter komt je wel een heel soort door de vliegen, maar... Hij zit er net denken dat er echt wat met mijn jongen aan is, hoor. Nee, verzels net weer. Oh, dus doet dat net om mij? Nee. Dat ik weer kennen. Hé. Is die dozen nog net voort? Nee, die is zo stoorbredden. Hij is toch wel mooi, hè? Zo'n kriesversiering aan de boetenkant. Eerst is de voet erin dat het maar niks vindt, is zo'n kriespakket, maar onzin vindt omdat ze er al die verkeerde dingen in stopje en nou... Nee, ik ben eruit. Huh? Ja, stom meisje. Ik zie mijn wiskundig probleem hoe de inhoud van de fjouwer komt. En nog dat die doos is, joh. Nou begrijp ik het er niet in. Snapt? Nee. Nee, kijk net. Ultra leven.
Nou, goed hè, of net? Ja. En Elsenien heeft wel een paar van die dozen gekregen voor Christ. Dus dat moet makkelijk om te komen wezen. Ik weet nog wat volle betters. Ik zeg op de drukkerij van de kranten dat ik column uit jong wordt een hele partij van die dozen staan. Wij beginnen nou hier met een lekkere feest, ben je jongen? Hey? Kopje koffie? Ja, graag. Ik betel je wel direct voor trouwens, hè? Bang dat ze die omkeert voor €1. Zeg, Mike, dank u wel. Dadelijk even met hij achteromsje, hè? Hoe dat zo? Nou, er schijnen ladings illegaal vuurwerk uit Duitsland waar je in de bracht te wezen. Oh. En omdat mijn broer vorig gepakt is met een liets illegaal bommetje, was er nooit bij mij achterom, ja. Zeker. Ja, sorry, warders van het district. Ik ben trouwens net de enigste, hè, want ik moet alle scoren hier ruraal hellen als ze het hebben willen. Nou, ik ben zo clean als wat, ja, dus ik kies gerust eventjes bij mij achterom in de scoren. Dat is helemaal geen probleem. Zo? Lette Christ? Wat? Lette Christ? Dit bent toch Christpakketten? Ja, mooi hè? Dus voor de familie. Ik vind het net een beetje let. Het is allemaal zo lang Christ West. Nou ja, toen wist wat ik het nou. Ik bedoel, er zit alleen wat denkjes bij dit net te fretten ben en wij zijn noorden weer een plezier met ons. Ja. Bist rijkelijk bedeeld met die Christpakketten ook wel? Ja. Nou, nee, het is een voor Jaap. Voor mij? Nee, hè? Oh nee, voor Griet. Voor mij? Waarom? Somalië. Somalië? Het is een actie voor het... Tje, ik heb een achterneef in Somalië en nou hebben wij dus een actie op touw zetten en die actie die het van... Ja. Kiespakket voor Somalië! Nee, er zitten altijd wat dingetjes bij die de meeste oer horen, no? En mijn familie die brengt dan de restjes bij mij. Hè? Ik doe ze op naar in dozen. Die dozen die breng ik dan naar Griet. Geven we ze weg en dan sturen we ze voort. Wat zo? Oh? Ja, precies. Goh, wat een goed idee. Ja. Nou, best genoeg. En hoe? Ja. Nou, dat dacht ik, ja. Bakje koffie, Bint? Ja. Jong, wat is toch goed zijn, jongen? Zeker stiekem in het shop stutsen? Dat is een flauw, je. Ik viel me gewoon lekker. Nou, ga maar het jaren. Dus, dan mist een checkje net. Ja, ik mag wel eens de street omgaan met mezelf. Maar ja, doe kies mij. Hè. Ik ben sterk. Ik heb karakter. Je wist, karakter. En Piet. En Piet? Nou. Sis, ik moet even naar de scoren. Dus zit me ineens voor dit zin or een kolom. Or een spul die voortzet hast en we letter om waarom denkst. Begrijp je? Als het niet nog de leefde maar net is. Maar dat best toch. Dat wist toch. Leven. Ja. Eindelijk. Oeh. Gretige man. Hoe is het met je voet? Ik had mijn nek wel kunnen breken. Heb je toch wel voor me over? Perfect met die dozen. Spannend. Best alles voorzichtig met die rokerij.
Nou kiest de uitdrukking, een tevreden roker is geen onruststoker. Ik weet wat ik doe, als toen hij de bek maar hoort. Goeie, eerst Bernd Bazer. Daar hebben we het voor hem. Ja, die is in de score. Ik kan hem wel even maken. Ja, mooi. Dat is een beetje netjes, hè? Denk erop. Meneer Bistier, je bent een meeske voor die. Nee! Nee! Wat is je bad? Niet een hooie, niet een hooie. Wat is dat weer? Tja, Talita. ik zou dat ik correct op die kom. Wie stel je met hem? Wat is je nou eens bad, jongen? Nou, niet een hooie, dat zit er toch? Valt al je wel wat maaien, hè? Toch een zeier. Nou, dat maakt wel een dijvreetje. Wat doe je hem in vredesnaam hier alweer in de squarre? Ja? Talita. Wat doe je weer reis? Hè? Talita? Ik zocht oud speelgoed van Cynthia. In de squarre. Oh ja, deze mensen binnen je trouwens verdij bent. Voor mij? Ja, ik jij ommers van jouw Somalië-actie, dus ja, wij ik van die krispakketten niet samelen. Wat is er eens gebeurd? Nee, bijzonders. Oh, is dat zo, Bent? Bent? Er is in het bad dat het dialoog net verdragen kan. Vreeg maar aan Benny. Hè, Benny? Nee. Nee, net. Een ongelukje. Ja, ongelukje. Ja. Ja, nee, je, wij zijn met die Somalië-actie dwan en toen zit er zo'n blikje tussen, dat doet datum weer en dat is ontploft. Kan wel volle vaker zijn. Ze smeten van alles in die krispakketten. Een blikje dat ontploft? Wat voor blikje? Even zwijnenpaté. Blikje even zwijnenpaté en boem. Het